En welkom kijkers, deze keer een speciale uitzending van het Max Euwe-journaal. Want Team 2 is kampioen geworden, dus daar gaan we natuurlijk even speciaal aandacht aan besteden. En ik heb daarvoor meegenomen Hans Plasman, ja, onze trouwe analist. Hans, hoe gaat ie? Ja, goed. Dankjewel, Vincent. Ja, een bijzondere uitzending, want... Er was afgelopen zaterdag een blijde gebeurtenis voor de club. Want ja, team 2 die stond op matchpoint. Het is natuurlijk een raar seizoen geweest. Wij moesten nog de vierde ronde inhalen, terwijl onze voornaamste concurrent deze al gespeeld had. Dat, ja, aan de ene kant kun je zeggen dat is een nadeel, want dan loop je achter de feiten aan. Aan de andere kant heb je dan in de inhaalwedstrijd het voordeel dat je precies weet waar je aan toe bent. De opdracht was simpel. Winnen was prima, maar ook een 4-4 gelijkspel zou ons qua matchpunten gelijk trekken met koploper ASV2. Maar dan zouden wij op bordpunten die voorbij gaan, want qua bordpunten stonden wij er heel goed voor. Ja, we moesten uit tegen Putten. Dat was een wedstrijd waar ik zelf een kwartier voordat ik de trein in wilde stappen om richting Putten af te reizen. Afgelopen december ineens door mijn teamleider gebeld wordt dat die wedstrijd afgelast was. Dat was een beetje erg laat. Maar goed, uiteindelijk mochten wij in een plaats van in een kille december deze op een zeer zonnige juni zaterdag inhalen. En ja, bij aankomst bleek dat de tegenstander een zeer creatieve opstelling hadden verzonnen, want ze hadden de spelers her en der gehusseld. Zo zaten onze board 5 en 6 spelers ineens tegen 2100 plussers tegenover zich. Een van die mensen was Jasper. Nou ja, kennelijk was de tegenstander geïnformeerd van dat Jasper helemaal niet bang is voor mensen met een hoge rating. In ieder geval, die partij werd snel remise besloten. Maar de overige partijen in het eerste twee uur, dat zag er niet allemaal even fris uit. En ik was zelf een van de hoofdrolspelers van het eerste hoofdstuk van die wedstrijd. Dus ik neem de kijker even mee naar mijn partij. Als het goed is, is daar nu deze in beeld. Ja, wit, ja, hij was al in beeld. Ja, ja. Ja, wit aan zet. Ik zat lang over lopper D2 na te denken. Onder het motto van ik wil heel graag pion E5 offeren. Want die loper wordt dan heel sterk. Zowel over het diagonaal als ik hem naar C3 speel. Kijkt hij via het paard naar G7, maar ook via B. Ik loop D2 naar, B4 is een optie om de rokade te vinden. En kijk ook even naar dat paard op H5. Hè. Zetten als E2, E4 komen aanmerken. De computer, die zegt zelfs wit moet loper C1 spelen. Jeetje, ja, dat zou ik niet over willen hebben eerlijk gezegd. Want E4 of loper F3 dreigt. Maar het is hetzelfde plan als loper D2. Maar nog iets handiger uitgevoerd. Want uiteindelijk speelt wit wel B2, B3. En dan kan die loper zowel naar B2 als A3. Maar hoe zit het dan met pion C4? Nou, omdat dat paard nu op H5 niet op F4 kan staan, heeft wit nog even tijd voor E2, E4. Ja, ja, ja. Valt dat paard op H5 aan. Oh. Die moet terug. Nee, dat ging heel snel. Ja. Was ik dat of was jij ja, dat? Ja, misschien waren het allebei. Okay, misschien even terug naar E4 kijken. Zo. Ja. Ja, paard staat aangevallen. Paard moet weg. Dan is dit de logische zet. Ja, C-man komt ook in aanmerking hoor. Maar kijk ook even naar die E-lijn. Want je kunt niet zo heel naïef EKD5 terugslaan, want dan kun je door een E1 met penning heel vervelend. Ik zal hem even uitvoeren en
Het is duidelijk dat hier iets mis is gegaan voor zwart. Dus ja, loper C1 was achteraf naar haar handen gezet, maar C maal D5 is ook iets voor te zeggen, want ja, zwart moet nu op F4 slaan. Is dat mogelijk? En een goede logische zet is om het gewoon terug te slaan. Ja. Dat was meer... C keer D5 is nu positioneel gewoon heel slecht. Want die zwarte stukken komen niet tot spel. En er komt heel snel een paard via C3 naar... paard C3, B5, D6 is heel vervelend. Zwart heeft geen enkel... heeft heel weinig tegenspel hier. Omdat ja, de zwarte stukken staan passief, de witte stukken staan actief. En... ook een plan met een zet als A2, A4 om een toren te spelen. Een rooklift. Even kijken wat een betere zet voor zwart is. Eenmaal D5. En het grappige is dat nu die rooklift met A4 niet werkt. Hè? Want het plan voor wit is op korte, als zwart kort rokeert om toren A3 en dan kan die toren naar G3 of H3. Ja, het ziet er oké uit, zou je zeggen. Maar zwart heeft nog de leuke tussenzet, dame H4. Oké. En zou wit nu E3 spelen, ja, dan kan die toren nooit meer naar G3 of H3. Dus uiteindelijk koos ik voor mijn alternatief. Ik ga een pionnetje winnen. Objectief is dat goed. Sterke stokvis vindt het gewoon de beste zet voor wit. Praktisch gezien zou ik er in de partij al heel snel spijt van krijgen. Want ja, het is objectief wel goed. Maar wit moet door een mijnenveld heen. Dus praktisch gezien niet handig. Zwart slaat uiteraard op G2. Die mooie witte loper, die is footsie. Ja. Wit pak het paard. Uiteraard gaat zwart hier geen dames ruilen. Zwart hoopt gebruik te maken van die koning op G2. En in mijn vooruitberekening had ik gedacht van... oh ja, maar die loper C6 schaak is helemaal niet zo eng. Want een mogelijk vervolg kan ik gewoon dame D6 spelen. Die pion op D6 die ziet er zwak uit, maar... het blijkt dat zwart hier niet gemakkelijk kan ophalen en mogelijk vervolg. Hè, zwart wil zijn torens verdubbelen om pion D6 te hebben. En nu blijkt B5 niet te kunnen. Wegens paardmaal D5. En hier draagt zowel iets op C6 als paard F7. Ja, mooi, mooi. Ja, dit had je allemaal gezien tijdens de wedstrijd. Ja, ik moet zeggen, ik had toch... nou, achteraf niet, want ik had hier wel een half uur voor uitgetrokken. Later kwam ik die tijd kort, want mijn tegenstander die speelde het veel handiger. In plaats van loper C6 speelde die meteen dame C7. Nodigt wit uit om F4. Eerst een zet te doen. Als bijvoorbeeld F4 is heel slecht. Ja. Dan F3 niet meer, dat is een prachtige zelfmoordactie. Dame D4 ziet er verlokkend uit, maar let wel dat op toren D8 en zelfs lange rokade is een optie, want op draagt loper C6 en wit, als wit denkt op A7 te slaan, dan komt de zwarte stukken ineens heel snel naar de... Maar goed, dame D6 dan? Dame D6, met het idee van als zwart ruilt, dan kom ik met zetverwisseling in de vorige variant, waar ik zo lang over gedacht had gerekend. Maar mijn tegenstander werkt daar niet aan mee. Speelt dame C2. Ja. Objectief, volgens de computer niet de beste zet. Praktisch gezien... ja, ziet er wel vervelend uit. Heeft wit het heel, heel lastig. De computer zegt na een poosje rekenen... je moet koning G1 doen. Dat blijkt precies de juiste volgorde. Want na dame maal E2... toren D1... langere kade speel je paard C3. Want dame maal bij 2 werkt niet. Nou, die had ik allemaal braaf gezien. Alleen
iets in een andere volgorde, want in plaats van koning G1 speelde ik meteen toren D1. Maar het verschil is, na lange rokade, er dreigt lopen C6 schaak. Ja, Daar is zeker. iets om rekening mee te houden. Beste is alsnog nu koning G1 te spelen. Maar in mijn vooruitberekening dacht ik in deze volgorde was ik aanvankelijk had ik koning F1 gepland. Ik dacht dat is nog handiger als ik eerst toon heen, want dan heb ik koning F1 ter beschikking. Dek ik meteen pion E2. De partij ging zwart met loper C6 verder. Nee, neem me niet kwalijk. Ik zit nu te knoeien. Het is een warme Ja, zaterdagmiddag het en is na al die extreem warm. feesten van de afgelopen week. Ik zag dat mijn afreizen, dat mijn planning in mijn vooruitbreking toen ik toren D1 speelde, helemaal niet klopte. Want loper D5 met een dubbele dreiging. Ik had wel gezien van ik kan nog een schaakje tussendoor spelen. Hoera, ik speel paard C3, dek daarmee toren D1, dek pion E2. Alleen, het valt meteen wegens loppermal Oh, E2 toch. schaak. Want op paardmal E2 volgt torenmal D1 schaak en de stukken kunnen in de doos. Dus dat was even schrikken. Ja, die is ook niet zo fijn. Want E2 hangt, B2 hangt. En waar gaat dat paard naartoe? Ja, wit heeft nog niet zijn coördinatie als het ware Hier is de compleet, hè? coördinatie helemaal zoek. Hè? Want door zelf op D8 te slaan, staat ineens die toren actief. En wit is zijn meest actieve stuk kwijt. Precies. En na paard A3 is die toren op A1 naar damewaal B2 niet meer gedekt door die andere toren. Dus hier is ineens duidelijk waarom eerst koning G1 en niet meteen toren D1 toch een beetje onhandig was. Blijkt echter dat wit zich hier toch nog kan redden. En wel door meteen paard C3 te spelen, want op damewaal B2 speel je doodleuk paardmaal B5. Oei, gaat het goed? Die. A6 verliest meteen wegens dame B6. Even kijken hoor. Oh. Ja. Oké. Grappig gezet. Ja, je moet het maar opkomen. Had ik dus niet gezien, hè, voor Nee. alle duidelijkheid. Dame C1 moet, maar ja, dan is het grappige. Na paard E6 zegt de computer, ja, het zal ongeveer gelijk staan. Ja, het is een super Op, paard, weliswaar hè? heeft wit slechts een paard en een pion voor die toren, maar kijk eens even wat voor een paard het is. Ja, gruwelijk. Dus dit had achteraf gekund. Maar ik dacht, ik heb nog een alternatief. Ik speel paard A3. Valt die dame aan, forceert daarmee iets. Mijn tegenstander speelt braaf loper C6. Koning F1. Dame E4. En nu niet F3. Want zou ik F3 spelen, ja, dan kan zwart lekker zijn nog even schaak tussendoor spelen. En toren F8 is al leuk, maar ook gewoon simpel. Normaal E4 is een optie. Maar na dame E4 speel ik even een tussenschaakje. En nu F3. En wat blijkt? Wit heeft zijn koning met succes verdedigd. Want ja, dame E3 is ongevaarlijk, hè? Snel paard C4 komt. En op dame B4 ging de partij verder met dame E3. En hier heb je twee pionnen meer, hè? Ja, echter, tijdens de partij realiseerde ik mij, en toen ik paard A3 speelde, realiseerde ik mij ook al dat er iets was gegaan. Want tijdens de partij maakte ik mij grote zorgen over
Daarom al. Pardon. Ik doe niks. Nieuwe poging. Ja. Okay. Zat ik mij grote zorgen over Daumal E2 te maken. Ja. Want. Schaak met schaak. Dit. Dus, okay, werkt niet zo. Maar. Nadat paard B5. Red wit zich nog. Verrassend wit kan. Ja, omdat dame C7, schaak gevolgd door dame A7 mat draait, heeft zwart niet de kans om op D1 te slaan. Toren C8 verliest zelfs, als ik mij niet vergis, wegens het verbluffende... Oh ja. En, oeps... Paard A6 mat dreigt. Dat is dat niet te geloven. Had je niet daarvoor dame E4 tussendoor in plaats van... Die komen we zo nog even op Oh, terug. Oké, okay, pardon. Ja, ja, dit is echt een hele ingewikkelde partij, hoor. Ja. Maar je zult begrijpen als je al deze varianten ziet... dat ik peentje inmiddels met wit peentje zat als weten. En enorme spijt had dat ik dat pionnetje had gewonnen. Ondanks dat stokvis nog steeds... volhoudt dat het objectief gezien de beste zet is voor wit, maar praktisch gezien deze is wel heel grappig, want hier beslist gewoon de D-pion. Het is echt niet te geloven, hè? En dit is gewoon gewonnen voor wit. Ja, want hoe verander je D7, D8? Ja, niet, ja, niet, ja, inderdaad. Ja, ja, ja. Ongelooflijk. Maar ja, wat moet zwart doen? Zwart moet daarom dame E4 schaak spelen. Ja, dat dacht ik. Dame ja. En ja, nu hebben we weer die stelling van... paard, zwart heeft een toren, maar wit heeft wel een heel sterk paard. Plus een pion, plus E4 gaat nog snel verloren. Ja. Hier is het, hier heeft wit weinig problemen. Zwart kan het ook wel remise houden, hoor. Daar niet van. Maar hiermee had zwart dus een half punt kunnen redden. Maar wat bleek in de analyse achteraf, een andere variant waar ik helemaal niet lang naar had gekeken. Daarmee kon zwart zelfs meteen winnen. We gaan even terug. In plaats van loper C6 schaak. Ja, dit is dus de cruciale stelling in de wedstrijd eigenlijk. Dit is een heel belangrijk kantelpunt na ongeveer 2 uur spelen. Want Jasper had remise gespeeld. André stond inmiddels niet zo heel lekker. De tegenstander van Henk die had remise aangeboden, maar Henk moest afslaan. Want ging Hans Plasman stond die niet heel beroerd. Ja. Of heel riskant. Is dat toch die extra spanning, hè? Die je dan meespeelt voor zo'n kampioenschap? Nou ja, het is ook misschien onhandig. Maar wat blijkt. Dame E4 schaak wint op slag. Okay. Want nu kan koning F1 uiteraard niet wegens dame H1 mat. Ja, mat. En en F3 is ook niet zo handig. Nee, F3 is niet handig. Nee. En het vervelende is, na die... speel je alsnog die. Dame zet in. En nu blijkt het grote zetverwisseling. Want. Lacht niet. Oh, maar zwart kan toch geen dame maal F3 spelen, want ik rel toch gewoon die dames. Ja, maar zwart heeft nog wel de mogelijkheid om eerst even deze te spelen. En er drijft ook iets op D1, dus... ja, uiteraard had wit al eerder moeten slaan. Dus, neem ik, dus naar dame al E2 moet natuurlijk eerst geslagen worden, hè, om toch al D1 te vinden. En nu beslist gewoon. Toren D2 is al goed, maar toren F8 is zelfs nog leuker. En de stukken kunnen in de doos. Ja, de zwarte stukken staan heel de tijd super actief, hè? Ja. En de witte stukken staan aan de rand van het bord, Hans. Ja, paard aan de rand. Oh. Nee, dus hier... paard A3 was een dikke blunder. Maar gelukkig voor mij
Mijn tegenstander speelde eerst loper 6, waardoor ik in plaats van koning G1 alsnog koning F1 kon spelen. Enig probleem was hier nog de tijd, want ik had door alle berekeningen nog weinig tijd op de klok. En dat terwijl dit nog maar set 18 was. Zo, je mag me. Ja, oké. Dus in het vervolg speelde ik misschien objectief niet de sterkste zetten, maar wel. Ik dacht, ik ga het snel spelen om tijdnood te verhinderen. Dus toen naar F3. Dame B3 was het, hè? Ja, dame Ja. B3 speelde ik. En ja, je kunt gewoon E6 spelen. Nog leuker is torenmaal D8, schaak torenmaal D8, toren D1. Maar in plaats daarvan speelde ik heel snel om tijdnood te vermijden. Let op, zwart kan geen damemaal E5 spelen. Oh Want zou die damemaal E5 spelen, dan speelt wit eerst torenmaal D8 en dan ja. torenmaal C6. Trucje. Dus als zwart op E5 wil slaan, en aangezien zwart twee pionnen achter staat, wil zwart dat natuurlijk, moet zwart zelf eerst op D1 slaan. Nu komt damemaal D1 en hier de bedoeling, ja, wit heeft een van zijn twee pionnetjes teruggegeven, maar speelt nu wel even paard C4. En heeft nu al zijn problemen opgelost. Hier staat die witte koning heel veilig. Paard op C4 is zeer sterk. Toren op C1 staat een stuk actiever dan die zwarte toren op H8. En die de witte dame op D1 die staat ook heel goed, want die kan naar D4, D6, D2 is in sommige varianten nog een optie. Zwart blunderde trouwens hier opzichtig door nog F4 te spelen en Oh, dame ja, D6 zo. Dat is wel welkom, dit. Ja. ja, duurde de partij niet meer heel lang, maar ook hier staat wit zeer Comfortabel. overwegend. Ja, zeker. Dus Ja. het had erg mis kunnen gaan. In plaats daarvan wist ik het team op voorsprong te zetten. Waarna Henk alsnog remise mocht aannemen. In het vervolg bleek André te verliezen. En Luc, die aanvankelijk niet zo goed stond, die ja, zijn tegenstander pakte het niet doortastend aan en in het eindspel bleek Luc toch duidelijk de betere speler te zijn. Dus toen stonden wij met 3-2 voor. We maken even een omweg naar een andere partij. Zoals bekend, we hadden iemand in ons team die nog al zijn wedstrijden gewonnen had. Thomas van Velen Ja, was Thomas. Ja. topscorer met 5 uit 5. En die mocht nu met zwart aan bord 6 tegen een 2100-plusser. Kennelijk had de tegenstander ook gerekend van die Thomas, daar moeten we een hele goede tegenover zetten. Dus die mocht tegen Kevin van Brummelen, prima speler. Maar Thomas speelde het met zwart zeer sterk. Thomas heeft zwart, is aan sterk, staat zeer goed. En speelt hier het zeer sterke paars E4. Ja, kijk, De Hans. vraag is, kan wit nu niet gewoon H5 spelen? Oh ja, uitschakelen, verdedigen. Maar. Oh nee, insluiten is het Wow. gewoon, hè? Insluiten. Ja. Ja. Nou, waar je wel even moet kijken is paard E2. Oh, Hoe kijk. zit dat met paard E2? Want dat is toch wel even een vorkje. Ja, als die dame moet wijken, kun je gewoon lekker op F1 Ja. slaan. Dat is het toch gelukt, ja. Maar wit slaat op G6. Meen je niet? Gaat dit goed? En kijk, schaak. Maar die koning weg, haal je een dame op E8. Ja, oké. Okay. Dat is niet de bedoeling. Het is zelfs meteen mat, Ja. een Nee. weinig zet. Je moet hem pakken. Ja, maar dan verlies je ook de dame. En hier kan wit met zijn twee lichte stukken proberen een beter eindspel in winst om te zetten. Dat zal trouwens niet meevallen, maar het is wel duidelijk dat wit hier
op Winsfield. Toch is H5 slecht. Want zwart heeft een veel betere. En wel paard G3 is zeer sterk. Oeh, mooi. Ja, ja, ja. Want slaan, slaan. Schaken. En koning H2 speelt zwart. Niet slaat zwart niet op F4, maar speelt zwart. Ja, mooi. Ja, ja. De toren staat gepend. Je denkt, je wacht even, koning H2. Ja, maar ik ga mijn toren toch niet in de penning zetten. Nee. Ik kan toch koning H1 spelen. Ja, maar nu zit behalve paardmaal F4 ook paard G3 schaak nog. Ja, ja, dat is ook niet lekker. Nee. Dus hier staat zwart zeer overwegend. Dus H5 is geen optie. Wit speler, zoals gezegd, een zeer sterke speler. Die had dat natuurlijk wel gezien. En ook knap van Thomas, dat hij met paard E4 nog wel een mooie truc zet. Dus wit heel verstandig speelt toren 1. En hier mist Thomas zijn kans. Want hier had Thomas een uitmuntend seizoen perfect kunnen afsluiten met het zeer sterke dame A5. Oh, de... Ik had hem ook niet gezien. Ja, ja. Nee, ja, dit is een zet waar je in de eerste instantie helemaal niet kijkt, want ja, zo'n primitief trucje, maar het blijkt de witte torens hebben geen goede velden. Koning F1 is hier niet zo'n handige zet, wegens paard D2 schaak en de dame. dat is natuurlijk ook wat daar een toren naar F1, of het nou de E-toren of de F-toren is. Het enige is, als je nog toren 4 F1 speelt, dan is behalve paard D2 ook paard G3 nog heel sterk. Tja. Ja, grappig, ja. Want ja. Paard G3 is sowieso sterk, hoor. En, maar ook paard D2 is hier al een leuke optie. Dus ja, naar dame A5 staat zwart gewonnen. Toe. Helaas, in plaats daarvan werd paard G3 gespeeld. Wat, waarna zwart ook nog steeds wat beter staat. Maar objectief gezien niet meer gewonnen. Nou, de partij gebeurde van alles. En hier is weer een interessant moment. Want dame C3 dreigt iets heel vervelends op G7. Vincent, waarom is loper G6 geen goede zet? Even kijken. Oh jee, je zit me voor het blok. Even kijken. Zijn hoor. Zo gemeen. Bovendien geeft mij dat tijd om even een slokje thee te nemen. Ah, ja, ja, oké, heel subtiel. Ja, bij. Ik zou zeggen dat je dan wel je H5 gaat spelen. Want, ja, die loper die kan dan ja, niet wijken. Is dat gepent, hè? Dus, zwart speelt F6, maar kan wit nu niet normaal F6 spelen? Oké. Oh ja, dan wordt hij weer gepent, hè? Ja. Normaal F6 ja. Komt gewoon heel eenvoudig, ja, niet? Ja. Toch was F6 misschien niet de allerbeste zet, want wits volgende zet is sterk. Oh, maar nu wel. Nu kan dit alsnog damewaal F6 ja, er is spelen. Geen toren F8 meer. Lopenmaal C4, want die dame op C7 die dekt braaf veld G7. Ja, de computer... Die zegt dat zwart nu het H6 moet spelen. Ja, dat staat nog ja, meer gaten toe bij de koning. Hè? Dus ik weet niet of dat denk je van, maar wacht even. Is die computer helemaal gek geworden? Ja, ja, ja. Maar blijkt dat wit deze heeft. Hè? Want op damemaal F4 komt weer de beroemde toren. Oh ja, van. Ja, ja, ja. Op deze. Oh, weer zo sneaky schaak zit je met de dame. Ja, dit moet je wel zien. De computer ziet dat wel, maar
Wat blijkt nu? Die dame op B2 dekt veld G7, Ja. zodat geen dame al G7 mag. Maar Mooi hoor. toonmal E3 valt wegens gemaal H6, ja. Ja. Leuk. Wel leuk. Ja, nou ja, het is duidelijk, voor een menselijke speler is dat bijna niet te zien. Thomas die speelde dan ook het veel voor de hand liggende dame E5. Want laten we eerlijk zijn, na dame ruil, in dat eindspel, het staat weliswaar materiaal gelijk, maar ja, die loper is actief, loper en toren. Zwart heeft een wat betere pionnenstructuur. Ja, het eindspel is goed. Er werd dus vrolijk geruild. We maken even een forse sprong in het eindspel. Want beide spelers die gingen vrolijk door. Er wordt vrolijk op winst gespeeld. En objectief gezien staat zwart goed, maar blijkt toch heel lastig te spelen te zijn. Ja, de computer zegt achteraf koning E7, maar ja, dat is allemaal achteraf. B6 blijkt achteraf niet de handel zet, want wit heeft hier een hele sterke zet. En hier had praktisch gezien Thomas misschien genoegen moeten nemen met remise. Zie nu lopen mal E6 speelt. Dan. Ja, hier. Het is nog wel remise hoor, voor wit, maar. Is duidelijk met toren, bijvoorbeeld toren G1 is een goede zet dat wit nog meer moet oppassen dan met zwart. Maar objectief is dit gewoon hartstikke remise. Thomas speelde die. Een winstpoging. Alleen C5 blijkt toch wat onvoorzichtig te zijn. Want het ziet er allemaal heel leuk uit voor zwart. Maar, hè, want die drie zwarte pionnen op die damevleugel zijn niet veel sterker dan dat witte paard op E8. Maar je moet het hier heel nauwkeurig spelen. En het verstandigste was achteraf geweest als Thomas hier een noodrem had getrokken. Even kijken, Hans, ik Maar moet er even inbreken, want we zitten even voor onze kleine pauze. We moeten even dus direct verder gaan met deze stelling. En we pakken hem weer op. Hans, waar waren we gebleven? schaak koning G6 werd gespeeld. Hier komt wit met het zeer handige G4. Zet een gemene val. En waarschijnlijk had zwart hier met koning F7 aan remise moeten trekken. Maar zwart denkt hier het punt binnen te halen met B3. Maar dat blijkt een vergissing te zijn. Want hier speelt wit toren E7. Nou ja, dat lijkt in eerste instantie een hele opzichtige truc, hè? Want ja, toren mal G7 mat, dat ziet zwart natuurlijk wel. En zeg nou zelf, wint zwart hier niet gewoon, want op toren B7, ja, speelde vrolijk B5 en hou nogmaals die B-pion tegen. En toren G6, ja. B5, toren maal en ja, stukken kunnen in de doos. Die peepion die loopt door. Alleen helaas, wit had een veel betere. Slaan is nou niet verplicht met de schapen. Oh. Ja, B5 of toren A5 komt op hetzelfde neer. Want in beide gevallen speelt wit paard F6. En ineens blijkt Raad is mat. dat
Zwart in de aap is gelogeerd. Ja. Zwart kan er niks meer tegen doen. Nee. P2 en Mat, toorgever. ja. Mat. Ja, dus dat was een beetje sneu einde voor Thomas, die lang op weg leek naar 6 uit 6 en de perfecte score. Maar desondanks met 5 uit 6 ook op een prima seizoen kan terugkijken. En ja, je moet ook de witspeler een compliment geven, na lang slecht gestaan te hebben. Al hadden we het idee dat hij zich daar tijdens de partij niet zo heel erg van bewust was, maar dat terzijde wist hij toch knap aan het eind een venijnige truc met G4 in te vlechten. Je moet het toch maar even zien. Het is toch wel een Ja, mooi gezien inderdaad. fraaie wending Ja. zoals we dat speelt. Dus compliment aan de tegenstander. Was er dan droevenis? Nee, uiteindelijk niet. Want zoals gezegd, we stonden op een gegeven moment stonden met 3-2 voor. En ja, Thomas, dat die zijn goede stelling niet wist hem zelf, was jammer. Ook bij Raoul, die beter stond, zou uiteindelijk iets misgaan. Maar we hadden nog iemand anders, Jan-Willem Timmerman. Die was het seizoen voorzichtig begonnen, maar zou het seizoen sterk eindigen en zou uiteindelijk de held van de dag worden. Want laten we eens kijken wat er bij Jan-Willem gebeurt. Jan-Willem is wit. Zwart heeft zojuist loper A6 gespeeld. Computer zegt loper maal A6, toren maal A6, lange rokade. Maar ik kan me zo voorstellen dat je daar als wit speler toch niet heel erg enthousiast van wordt. Jan-Willem kiest ervoor om een pionnetje te pakken. Daar hadden meer wit spelers deze middag last van. Hij slaat namelijk nu op F5. En slaat op G7. Waarna een wel hele lastige stelling bestaat. Nadeel is, ja, de zwarte stukken staan toch wel actief. Dame D5 is een narigheid. D4, D3 is in sommige varianten misschien nog wel lastig. Lange rokade wil je liever niet doen wegens de B-lijn. Dame B6, toren B8, dat ziet er niet heel erg fris uit. Het is vandaar dat Jan Willem besluit die dame naar G3 te spelen. Maar achteraf blijkt dat toch niet het beste zijn. Want zwart zijn volgende zetten zijn zeer sterk. Dame D5. Hij activeert de dame. Dame F3 wil ruilen. En natuurlijk slaat zwart niet op F3. Maar speelt dame E4 schaak. Oh, subtiel. Ja. Stokvis heel dapper zegt koning D2. Nee toch. Maar ja, als menselijke speler is dat natuurlijk niet echt een zicht waarvan je zegt. Jan-Willem heeft een ander plan. En dat ziet er heel goed uit, want hij speelt hier loper H4. Verhindert daarmee de lange rokade. En hij heeft een heel sneaky plan. Want na toren B8, lang rokade A4, zwart wil plaats van C6, wil zwart naar A5, C4 omspelen om veld B2 te belagen. Ja, want hoe moeten we het pion B2 dan gaan verdedigen? Ja, lijkt me toch een lastige stelling voor dit hoor. Ja, maar hier had Jan-Willem iets heel goeds op bedacht. Paard H3 is zeer sterk. Achteraf, de computer zegt, hier had Swat moeten toeslaan met het geniale H6. Die zag ik niet aankomen, Hans. Nee, zeker toen de computer zei H6, toen zat ik heel lang te kijken van waarom wil je hier H7, H6 spelen en waarom is die zet zo ongelooflijk veel sterker dan alle anderen. Nou, het blijkt E3... He, E3 is niet goed wegens paard F3. Maar als je H6 doet, als we het nu... Oh, als je H6 doet... In plaats van A4. Dus.
En nu paard H3. Dan speel je op E3. En kijk, nu kan het paard nog naar, niet naar G5. Wit wil het paard via F2 of G5 naar E4 omspelen. Om die zwarte koning te belagen op E8. He, zwart mag niet lang blokkeren. En pion H6 en E3 snijden nu het witte paard af. Waardoor het paard niet naar E4 komt. Dit is In de fraai. partij speelde zwart A4. Hè, zwart ging bijvoorbeeld zelf aanvallen. Maar nu komt wit wel tot paard G5. En zou zwart hier H6 spelen, speelt wit natuurlijk vrolijk paard F2. Ja, oké. Ja, dat is wel een groot verschil. De activiteit Ja, van dat ja. paard, hè? Dus Ja, die. ja. Prophylaxe. Stokvis ziet het en Petrosion had hem waarschijnlijk ook nog wel gezien, maar voor de meeste menselijke grootmeesters zijn dat soort zetten toch wel iets te subtiel. Maar wacht even. Had zwart ook nog niet een dreiging? Want kijk eens even naar die zwarte pion en hoe zit dat ook alweer met die P-lijn? Gaat zwart niet op B2 heel snel iets dreigen? Wat moet wit hier doen? Dus dit is wel een hele tricky stelling. Gelukkig blijkt dat Jan Willem het allemaal net wat beter heeft doorgerekend dan zijn tegenstander. Want niet paard F6 schaak, wat er heel verleidelijk uitstelt, maar wit speelt het zeer sterke paard maal C5. Paard maal B2 en nu niet op A6 slaan, maar toren maal D4. En nu blijkt ineens zwart in grote problemen te zijn, want hoe moet dat met die loper op A6? Toren A8 kan niet, of toren B6, want je slaat op A6, of ja, toren B6 is zelfs de toren D8 meteen mat. Ja, die toren mag niet van de onderste rij af, hè? Ja, Dus, speel je loper B5, ja, dan kan wit zelfs vrolijk op P2 slaan. Oh, oké. Oh, je hebt geen Ja, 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 ja. Ja, aanvalsdoel. je kunt nog loper F1 slaan om een pionnetje op G2 te halen, maar ja, dat is natuurlijk niet de bedoeling. Loper C8 is ook niet zo'n handige. Wat Oh, dan? ja, dat staat mat in 1 toe. Ja. Ja. Ai, ai, ai. Dus hier is zwart in de aap gelogeerd. Uiteindelijk speelde zwart daarom maar loper C4. En die speelt dan wel gewoon vrolijk paard D7. Ja, dus winst en verlies liggen toch wel dicht bij elkaar, hè? Dus, Ja, en zwart kan het hier meteen opgeven, ja. want Ja, daar hangen te veel houtjes, hè? ja, weet je wat nog het ergste is? Je kunt zelfs nog hier mee gaan clearen. Alles blijft hangen in deze stelling. Ja, precies. Computer geeft al, dus het zal duidelijk zijn. Hier had de zwart speler geen trek meer in. Trouwens, meteen koning mal B2 is ook al een optie. Paard mal F8 wint alles. Wint. Dus ja, zwart zag hier zich genoodzaakt om op te geven. Waarmee wij op 4-2 kwamen. Wat betekende dat we daarmee kampioen waren? Al na iets meer dan 3 uur spelen. Oh, oké, okay. De tussenstand was 4-2 voor Max Euwe. Ja, Ah, ja, oké. ja, ja. Ik heb het niet heel. Het was dus eigenlijk 2-4. Sorry, beste luisteraars. Oh Want ja. we speelden een uitwedstrijd. Maar ja, Henk en Jasper hadden remise gespeeld. André verloor. Maar daar stonden winstpartijen van Luc en ondergetekende tegenover. Dus met de overwinning van Jan Willem was. Het matchpunt, eerste matchpunt binnen en daarmee meteen het kampioenschap. Want we lagen inmiddels op dat moment al 2,5 bordpunt voor op ASV die al uitgespeeld waren. En ja, nog twee partijen te gaan. Ja, Thomas die verloor dus helaas naar 6 uur spelen, dat kan gebeuren. Wat ook jammer was, was Raoul. Die stond lang beter, speelde op winst, maar dreef zijn winstpoging iets te ver en kreeg uiteindelijk nog de deksel op de neus.
Waardoor de eindstand iets wat teleurstellend 4-4 eindigde. Maar dat veranderde niets aan. Team 2 kampioen. Ja, ik kan van de kijker even de eindstand erbij pakken. Dat zou heel fijn zijn. Kijk, ja, daar kunnen we nu naar kijken. Ja, schitterend. Dat, ja, want we zien dat uiteindelijk in het bordpunt het verschil ja, uitmaakt. Ja, en dan moeten we nog Thomas, ondanks een wat ongelukkige nederlaag in de laatste ronde, is toch met 5 uit 6 een van de grote puntenleveranciers geweest. Okay. Stik compliment, topscorer. Trouwens, die 2-1 wedstrijd hadden we vrij, omdat we maar een pool van 9 waren, aangezien één team zich had teruggetrokken. En het is ook nog wel even vermeld dus dat Marcus Arnhem 2 keer voor Thomas was ingevallen en die partijen ook beide wisten winnen. Dus dat waren toch wel achteraf, speelde zij een zeer belangrijke rol in het behalen van het kampioenschap. Maar eigenlijk speelde iedereen wel degelijk. Iedereen had zo zijn goede en wat af en toe wat mindere momenten. Maar als team stonden we er meestal. Eén keer ging het goed mis. Dat was een ongelukkige uitgerekend tegen ASV 2. Maar daar stonden andere wedstrijden ook. Eén wedstrijd waar we invallers hadden en op papier misschien niet versterkt waren qua rating, wisten we overtuigend te winnen. Dus kampioen, feest, Ja, barbecue. ik zou bijna zeggen eindelijk, hè, want Baks Euwe 2 stond al ja, een paar keer op promoveren. Ja, ja, twee seizoenen geleden, het afgebroken seizoen was natuurlijk zeer teleurstellend, want toen speelden we de eerste 6 wedstrijden werden dat seizoen gespeeld. Die werden allemaal gewonnen. We stonden royaal voor. Alle concurrenten hadden we al in de onderlinge strijd verslagen. En het was gewoon dan nog even de laatste ronde erbij het binnenhalen. En ja, toen werd het seizoen afgelast. Dus dat was zuur dat we toen niet kampioen worden. Maar het is nu gelukt. Dus bij de barbecuefeest zullen we het vieren. En uiteraard zijn alle clubleden van harte welkom. Ja, dat is traditie, hè, bij Max Euwe. Ja, als ja, ja, ja. Als ja, er was nog even tijdens de wedstrijd afgelopen zaterdag was er nog even discussie over om hoe dat nou precies zat met het eten. Of het een barbecue was. Of dat het na afloop bij de Chinees het eten betaald werd. Of dat het traditie was dat kampjes al gevierd worden door de spelers lopend naar huis moesten. Okay. Maar uiteindelijk hebben we het toch maar bij het barbecuefeest gehouden. Dat zal het bestuur ongetwijfeld bekendmaken wanneer dat zal zijn. Ja, oké. Okay, ja. Ik vermoed ergens dus, in augustus, hè. Ja, hartstikke. En kampioen! Hartstikke bedankt, Hans. Ja, ja, tuurlijk. Ja. En ik heb zelf daar ook een heel klein onderdeeltje. Ik ben één keer ingevallen. Ja, ja. Maar wel een belangrijk onderdeel. Dus, was jij er nog bij die wedstrijd in Almelo? Was jij er niet nee, bij? Nee, ik ben wel bij in Zevenaar. Ja, ja, Zevenaar. Ook een belangrijk punt. Toch 1/40ste van het kampioenschap. Ja, ja, voelen we toch een klein beetje kampioen nu. Ja, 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 ja. Mag je ook nog een hapje tijdens de barbecue en een slokje. Top. Ja, nou, ik ben erbij. Ja, iedereen van de club is uitgenodigd, geloof ik. Hè? Dus ja, ja, zeker. Ja, we maken daar geen onderscheid van tussen spelers nou wel of niet in het tweede. We winnen en verliezen gezamenlijk. We zijn tenslotte een vereniging. Oké, okay, en dus heeft de kijker heeft nog wedstrijden van Max Euwe 1 te goed? Heel misschien krijg ik nog partijen binnen van Max Euwe 3. Dat is toch even kijken. Maar dus we krijgen nog wat extra's. Maar dat volgt nog later. En ja, ik ben niet. Ik denk dat we het langzaam moeten afronden nu, Hans, of niet? Ja, dus ik zou zeggen, beste kijker, drink met ons gezellig mee een borrel op het kampioenschap. En wordt vervolgd. Oké, okay, en bedankt voor het kijken. Tot ziens. En tot ziens.